En als we naar Peter solo kijken, hoe gaat het daar eigenlijk mee? Ik ben van plan om om songs te schrijven voor een nieuwe cd. Met allemaal nieuwe songs. Dus dat is ook alweer een jaar of 3, 4 geleden dat ik voor het laatst gedaan heb. Men verwacht van mij iets. Want anders krijg je gauw het commentaar van een brug te ver. Of dat had hij beter kunnen laten. Had het beter bij de hits in het verleden kunnen laten. Dus men zal heel kritisch zijn. Dus ik moet heel erg op mijn tenen lopen om iets te creëren. En dat houdt me een beetje tegen. Maar af en toe kan ik wel eens een scheiterd zijn. Dus voor anderen heb ik er nooit een probleem, maar voor mezelf wel. Ik maak sowieso dingen die ik zelf leuk vind. Maar ik weet wel dat als het niet goed is, dan krijg ik nogal wat te horen. En daar zit ik niet zo erg op te wachten. De huidige Frank en Mirella, dus Frank, die belde mij op en die zei dat hij een nieuwe single had gemaakt. Met zijn compagnon, met zijn vrouw, met Mirella zal ik maar zeggen, de nieuwe Mirella. En dat is een oud liedje wat ik geschreven heb, alles voor Frank en de andere Mirella. Kop of munt wie de sheriff is, dat stond op een cd die we toen de tijd gemaakt hebben, of LP geloof ik, het is al een hele tijd geleden. En hij zei van, joh, daar hebben we zoveel vraag naar, dat gaan we opnieuw opnemen. Nou, dat vond ik hartstikke leuk. Dat was voor mij een complete verrassing. Ik hoorde gisteren dat Guus Meeuwis een nieuwe cd heeft gemaakt. Hollandse Meesters. En met een big band. En daar doet hij Kom van het dak af. Nou, dat zijn toch hele leuke dingen. Je wordt zomaar even weggezet, terecht als de Hollandse meester. Ja. Het vlijt me wel, ja.